Ik ben Jurgen Kessens, ik ben 45 jaar. Ik ben glazenwasser op de luchthaven Schiphol. Ik werk al 20 jaar op de luchthaven Schiphol. In principe maken we alle ramen op Schiphol schoon. Binnenkant, buitenkant, boven en beneden. Wij maken de D-pier schoon, de C-pier, de B-pier, Plaza. Wij maken ook brandweerposten schoon. Ik had zeker iets met vliegtuigen voordat ik hier kwam werken. Mijn moeder die was vervoed vliegtuigenfan. En die zat altijd elke zondag op een stoeltje bij de land- en startbanen om te kijken welke vliegtuigen er gingen landen. Er zijn best wel wat vliegtuigspotters die best wel jaloers zijn op mij. Maar helaas, daar moet je dus glazenwasser voor worden. De werktijden die zijn van 6 uur 's morgens tot 2 uur 's middags. En de reden daarvoor is dat winkels ons 7 uur open gaan en wij hebben dan nog een uurtje de tijd om bijvoorbeeld de schuifpuitjes te wassen. Je moet best wel een fysiek inderdaad sterk zijn. Dat komt omdat je heel veel moet lopen hier en dat komt omdat je best wel met zware materialen soms moet lopen. Dat komt omdat je in hoge temperaturen, in koude temperaturen moet kunnen werken. Wij werken regelmatig in grondinstallaties op hoogtes, dus daar mag je absoluut geen hoogtevrees voor hebben. De verkeersdoren die maken wij niet schoon. Die wordt uitbesteed aan andere bedrijven. Het lijkt me fantastisch om een keertje die verkeersdoren te mogen wassen. Vooral aan de buitenzijde. Misschien in de toekomst, dat weet je nooit. Je weet nooit hoe een balletje rolt, maar we gaan blijven dromen. Het is een plek waar altijd wel wat gebeurt. Uiteindelijk voel ik me eigenlijk toch heel prettig op deze werkplek. Het is een beetje thuis. Glazenwassen is een heel leuk vak. Wij zijn gespecialiseerd. Wij zijn specialistische reinigers. Wij werken op hoogtes. Wij werken met machines. Wij zorgen ervoor dat de passagiers kunnen genieten van de mooie vliegtuigen. Wil jij mijn nieuwe collega worden en op deze dynamische plek werken? Kijk dan op www.timing.nl.